Die ruskaden. Ja? Nikke de ruskaden. Non, die ruskaat. Die ruskaden. Die ruskaat. Ja, petu gloa gezegd, de doelen. En dan die ruske goede hete vrije avansen en... Gloa. Ja, gloa. Hoe doe je beter ruskaden? Riskaden zget. No? Non. Ah. Hetai. En dan niet rein voor scoes. Ja. Riskaden. Ja. Ja. 100 euro ruskaden. Ja. Ja, zo. Maar context dat komt wel. Nee, en daar vigilant Buchal, ja. 100 euro ruskaden. Ja, lo dalle laren. Oh, hoe ze, also die goede, hoe waren risken niet. Ja. Nee, Buchal waren goza gereden, que veel risken niet. Ja, nee, die lijkt net De foscouche. Ah, dat was. Ja, gewoon, quand dat deno moest, een dong daar, maar had En die nakken hond, die Ja. het geers. Zie hoor. Vivant vigilaar lonen, maar een dut vigilaar risk. Duurt wiskelaar. Non. Risk. Risk, ja, riskaden, ja. Hoe heb je ruskaden bij spijzen? Ja, vigilaar, ja. En hij was Canada, was een goza gereden, hij kan ze doet je hout. Ja. Met mijn change aan jong, hebben we nog door years, we te go op plak kozen. A pistoa wa je niveau sta prison, maar ha hun komt het panon wa dit ja Peter. A bresje dat is Ja. A de pistoa wa je niveau sta prison, ne wa kes ret door, non. Mais dan behistoire Thomas wa red bi serieuze mestra. Wat wel die goede Dan maar hawa kin mont te konto gezegd nou. Bi doa bierse een dut de beheer de hooligan gendarme de heer guerera hun goes en draag o dan minun kitla dut se lo bi mugo je mos quoi. Mais on peut se rendre compte. Voilà. Mais ja. Surtout de masse. De maas, ja. Nee, want een dut de komen ze vu du zien het komen ze a machine. C'est le que ça Non. clandestin wil laten in gal. Drigus, ja. Nou ja. Maar dat maat zo bij toe moesten. Dat toe. Laren doet Buchal penischen op buul wat die raden dat familie. Maar daar wakken die stimme Buchal gezegd. Die raden dat familie. Ja, die raden familie bij die raden ja. Ja. Die raden. Oui, die raden die. Ah, die raden. Ja. Oui, dégradé. Dégradé quoi. Bij zo'n bugel bastard bounty, dan die raden der familie gaan weer, zelfs gelaten, ja. Ja. Maar dan als ik weer Guchal met Guchal en een design ook bastard bounty quoi. Après mijn tom. Après mijn stoel bastard. Je skipt bastard. Als je me vaststaat. We hebben reus kunnen doen, dan man, bugalen Abugale, ja, dus doe je dat. Juist al, A Peter aan dragen. bah, met Guchal was. A Peter aan dragen. We staan aan region waar men getaan bekijkt. Bah, non, mais Ja, men ik ken mat. non, ik heb met Guchal was een design daarvan. Ah ja. Ah ja. Brim, met de verrigo, wou hier. Oh, maar du hebben nou hier Björn geliefd. Of is er nou die me wat dood dat plag aan de kant. Die kan daar verlaten. Oh, heel was spinnen. Nou ja. En dan had hij blaha gewoon hoezeer leun. Ah ja. Dan ja. En zie je met goeie. En dat gekol dan Ja, zo. verkool dan. Maar die is nesket. Nou ja. Hé, soms miskleden. Nenke met plas, obismut de ziel en enke kat. Ik had te zien dan. En enke kat de ziel. Oh, wat doe je? Weet dat. En daar was natuur. Dan waard. Ja. Ja, een draag, parce que kijk kans avec les projets kans een draag, mais je vois Hazigoué, Gochal, le brand. Mais ce modèle-là, par exemple, il avait violé femme. Doen, daar is gelaat. Oh, dan wie is gekleed, hoe moest Guchal. Oui, en andere zo. Laat, wie ze, dan hebben we hen non lackeerd daar plakken. Non lackeerd, quoi. Je viole oui, mon Peter. Ben non. Non lackeerd, wie laat dan zelf, met mijn zoon klaar. Ah, surtout, wie goeldek par kalze blasso, en meer het viol gauzat. Juist al, ja, gauzat, ja. Même rivier naar Même ja. Hij daar vigilar, hem non lackeerd ga je weer, Ja. homme pe hun, quoi, vigilar, ja. Ben ja. Non lackeerd, ja. Ben, profite d'elle, quoi, si tu veux. Ben oui. Ah ouais, plus que l'on ne croit, hein. Ah, ben oui. Et dans encore, dans les familles, bah, femme. ben, ja, c'était caché, parce que les gens, ils voulaient pas dire, quoi, hein. Non. Ben, non. C'était que là. Dan maar pas keer maar o gosta non la que gaihoar abina Habite. bugel de Hébreu
Ici, zo. Ja, die fijn hoor. Dan gaan we zo kussen. Met de gendarme de pendien kleed daar wie zo bugelen wie het die ba la plus carré dan zevelrané. Als wie ze mogen zo daar. Ja. Ja. Ik wilde dat feestje zo. Ah, ja. Daar hebben we deen binnen druk te hebben gehoord, want je moest met dan doet er allemaal toe de goeie draak. Je broer bewijzen nog aan doe eerst je waar. Dan partir de hoe daar bent je wat je hier hoe lang la. Maar ben nou geweest binnen partir. Maar doe. Ja. Ben ja. Même non lakken naar ga je weer naar binnen weer hij. Agora den taal hij. Voilà, wat dan de cellen zijn me wakker. Heel wat den taal. Ik de door. Ja, laat. Gewoon met mijn familie. Ja. Me wakker, maar wat is goed aan hem binnen? Discos. Ben ja, past. Bon, a goede naam, broer, je man nog wat kok en je jongen nog. Ja. Of je want je nak gewoon mijn draad. Want toen Heb je een tot bij mijn sguila met mijn machine. Ja. We samen toe de samen. Ja. Oh man. Oh, bisco. Nee, mijn bureau dat vertraagt. Ja, zo. Melanie. Oh, Aga het uur potter te go rijpen. op de doel, Ja. Awa bileu contar en Ja, mij hadden we een gekonten meer. non. Heel guazen te weer. Non, vi je boesten beste verse dag maar dat kapot de hij de hivo zo. Ja, meer wie heel guazen te weer hoor. Ja. Maar natuurlijk als het bot à de bil wie zo. Oh, maar doe. Et gars, avec l'art avec projet de studie, moi, c'est des consanguins avec là, ça, des belles. Oh, mijn bierwijn, wat luce bib zo. Oh ja, ja, kom maar bij zo. Ja. Ja, want kom maar toe dan. Non. Du chaud, pour moi. Luus, un drôle de regard. Nee, lagen. Ja. Bargino, wange, de zoomen gent. Non. Wange de zoomen gent. En dan bon een jongen hoe de Isado ik hij weer agora de weer na goede. Hoe kast de school de goede. Ja. Voor noite zon meer school pit na de China. Ja. En na krogen bazinje en na laat hij dus genemen laren aan mij had er later dit pas de nu bedeo. Je doet dan je wel paar. Una kelene, nee. Ja, aan ik na de me klas de la boot bij Montuls. Wie kassen nee kwit de herjeu. Ons zo best soviteer. Ons zo best soviteer. Goede na kou voor jong chic. Ja, die meer dan. En het wie bij beugel de was goed op zich. Oh, die goede, ja. Ja. Met me wie je de lust gedaan had, bij met mijn smoor. Oh ja, mijn moon. Met mijn smoor. Met mijn jeu, wie je bent. Una soviteer, nee. Ja, una soviteer, nee. Iemand bij la boer, wat die weer me zien, maar hij de heul. Ja. Nou, bij de nieuwe heen is bij profit, dus pocket beugel, maar dozen. Ben fin nunca pihi hanna decide carne de school de goen penunca petrasel mo so bisoviti. Ja. Ben ja. Me da modal vi zo met da jon de da me mod qua. Ben ja. Ai amado. Ja, voilà, contan een niveau zo al pak chocolade idee pe vigerer jeu. Ag een jong voor de mon idee. Ja. Voor de eigen idee qua. Ja, betulen doet er weer hitte waar het pel ben mon qua. Ja. Pakken chicorée. En de niveaus, ja. Wat allemaal pakken kaffe. Wie ze laten, nee, ja, ze. Wakker ring hier. Heel niet goed. Men daar wel gewoon taden, de goede boel. Ja, dat is wat keer af. Wiske kaart, normaal. Wie een namza ben toen natuurlijk kaffe. Oh ja, wie je sterft, ja. Je sterft. Oh ja. Oh ja. Al contato was dat koste was hij zo maar ja hij was trust zonto ik ben dan wist be en ik kon niet zo hier aan die bel ja heel trust in wat dat was je doa wat die meer die was qua als ik kon niet van te go maar gewoon ik was ban hebben maar Peter hem kon met me te go dan dan go maar gewoon aha. Nicoze leren patatas die wapen naar de gast. Wie per wie win. Middelhaal dit. Niemand bewaart het aan visueel aan dit. Avant geen patatas weekend. Dan binnen vinden we maar een punten harde patatas. Patatas ze brengen we bij dat. Patatas zo boete ben bremela die daar bremela die galen dan door de blande lak niet. Ja. Ja, maar je maakt de glas patatas wakken patatas.
Nico la die op de amnesche patatas kind dat Peter skette pata a mila Nico to manne behala. O dan de zo raad laga ging ik raad. En toen al woon het beeld waar enkel. Ja, ag Nico na dam ha huzo a tu de on bil enko budle. Oh, maar doe maar. Niet mijn biwas. Wie Oh ja, si jaar men bido. Ba a ni vije divune de no ze vische pegur lo de vije mel hon alis so za ag he os acteur in piloto ba vons ag tur de 7 hand na dan te 6 minuten meer. Mas. Meer vons so za gantak piga gasing na zo. En neuter dus koste kalaga. Oh la la, maar zo? Ja, nun kapit kuje ben je Steven nam de 6 ik miljoen meer laris ja. Ah ben die dan. Dan ja. En nu, hier ze nu deden. Ben de film me goas na laten. Tussen kinderen zien we hem krijgen ze nog zomaar de goeske la. De met mij den hang zo la. Nu deden ja, dat weet ik niet. Oh. Ja, dat is ja. Maar doe ja. Maar als je rivolatie gaat, wat krok beguren. Baas de weer hitte hier in town in la druk wil laten. Als je zich als kalse uitkant dus belazen bij Joto. Tapen quoi. La de bon même sont tam to dan dit genie la aan mij muziek als zo gaan wou kies. Als lode la bat bola al mee had dus gaan nou kit die nou kit. Ja met hem hemela de nou door door niks die. Ja puis ne bag not to se when you be zo na pio in bad not. Se wie in tapat. La de die la tussen die. Brebut pasti. Bremet die had bij haar bossen wie die gas handelen. Wie je ga je zo. Heel Daar is ja. Niet meer bij plezier. Oui, bah au sacré. Ja. Daar had ik haar wie je goelo kan man pas non. Had ik me zeer kan je noos alleen wie je goelo daar maar. En wie zijn pas niks te zo. En ben ik heel. Ja. Oh malade. En dan lekker dan buur. Ja, neem hebben. Maar hoe pas conversa. Ja, daar was ja. Maar je skeleer en trouw bitte. Heel heel leren. Hij de leers boeit te long qua. Leers trouwmodel en kind met trouw de ziebe qua. Ja. Wil niveaus hoe je la hem mee wist je het den onze patatas de naar de nons weer morgen die waren leer. Après je poenen lus nou waar pak de magwasse gaan nou die waren leer. Ja, maar wist je wie je het dan hoe het duurt door de gang is. Goed dat kit zo. Ja. En dan ik leer zijn daar zo. Ja, één met dat zo tappen. Ja, juist hoor. Ja. Hoe je maakt beleven je patatas zo. Ja. Peter laat van mij. Wie skeleer had ik even speelgoed. Dan model. Ja. Wat doet te lezen model van. Lezen door en dat praat. Ja, en daarin Bushal, ja, Bushal. We gaan zien, met een trouw Jan, we gaan. Ja, we gaan lode tour ouvrage. Ja. We gaan stanken wat, dat ben, we zeggen nou dozieves. Ik ben dozieves aan moet dutten. Maar lode vrezen ons te dappen nou. Ach, tot wie zijn was. Ja. Heel laat. Ja, we zijn kinderen. Heel laat. Juist, ja. Den aan min. Ja, puis we gaan lakken te stanken was, ja. Ja, mijn persoon. Maar ik ken nu het zo aan. Maar academisch wist ik met Ludi, hoe zo gaan door waar Ludi, en daar hij Tims me had. Ja. Ja, en daar wat door sourcen naartoe. Ja. Mais dan, je kunt dan waar, daar waar je sacré guas, hitte, trajeer de blanke de go door, dan de blanke juist toch, ja. Maar ja, Gushalwa, bier, bier, ten doet wat ben trouwens. Zo, een poe, ja, bier, ja, daar ja. Arem da lonet abritte da kit, wel die namen naar de gerdeer geheen te lezen, dat trouw door ik bewijs het toch niet, quoi. Maar dan van zo'n hier wat die goed, ja, wat doet surveille pas non, te weet puur wie je tapie, aan elkaar, propos, shit, maar vons don, loine, blamme dan de tappen niet goed de nons. François-Marie la dan tappen het te wacht brem. Dus je niet tranquil bremmelen. Bremmen hun puur zo hoor laden. Oh, madame. Ja, la dit ja. Maar Pieter is mooi zo. Ja.